Onder het moeras woont het moerasvrouwtje. Ze heeft er een brouwerij. Het pruttelt en babbelt er dag en nacht. Ik brouw hier van alles. Lekkere modderprut. Kwalijke dampers. Hier heb ik een heerlijk moddertaartje met slagroom. Geen witte natuurlijk, heerlijke zwarte slagroom. Heel smakelijk. De gewone mensen waren bang van het moeras. Zo'n moeras ziet er vies en modderig uit. Dat kun je je indenken. In hetzelfde land als het moerasvrouwtje woonde Inger, een zelfzuchtig en onaardig meisje. Ze was bovendien nog trots en hoogmoedig. Inger, ga eens wat hout voor me sprokkelen. Ik heb geen zin, moeder. Al die takken droog hout opzoeken. Hè, nee hoor. Ik moet het fornuis toch aanmaken. Je kan toch zelf wel hout sprokkelen? Ik heb het veel te druk. Ik moet me nog mooi maken. Mijn haar kammen, mijn mooie schoenen opwrijven. Waarom nemen we geen turf voor de kachel? Dat is veel te duur. We zijn maar arme mensen. Je wat akelig. Ik zou liever een rijke vader en moeder hebben. Je zult me nog eens op mijn hart trappen, kind. Toen ze wat ouder werd, kwam Inger in dienst bij rijke, voorname mensen. Die zorgden voor haar alsof ze hun eigen dochter was. Ze kreeg mooie kleren en ze werd steeds trotser en hoogmoediger. Ze sprak nooit over haar arme ouders. Op een dag zei haar mevrouw... Je bent nu een jaar bij ons, Inger, en nu moet je maar eens naar je ouders gaan. Die zullen wel naar je verlangen. Nou, ik schaam me voor mijn ouders. Ze zijn zo arm. Maar kind, je moet je nooit schamen voor je vader en moeder. Die hebben je het leven gegeven. Ik vind het hier veel fijner. U geeft me mooie kleren. Ik heb hier een groot witte brood. Het is een heerlijk brood, gebakken van blanke bloem. Neem het mee voor je ouders. En ga nu maar. Dag, mevrouw. Dag, Inger. Groet je lieve ouders van ons. Met haar mooie kleren en glimmende schoentjes aan, ging Inger op pad. Het witte brood onder haar arm. Op haar weg kwam ze bij het moeras. Bah! Bah, wat smerig. Ik kan niet door die modder met mijn mooie schoentjes. Weet je wat? Ik gooi het witte brood in de modder. Het is een groot brood. Ik kan wel over het witte brood door die smeerboel lopen. Maar toen Inger haar voeten op het brood zette, zonk ze met brood en al naar de diepte het moeras in. Dag meisje. Ik ben het moerasvrouwtje. Hoe heet jij? Oh, dag moerasvrouwtje. Ik heet Inger. Wat is het hier vies? Alles is zo modderig. Dit is mijn mooie brouwerij. Hier brouw ik van alles. Vind je het ook niet heerlijk ruik? Oh, bah, afschuwelijk. Het stinkt hier. Nee, dat zijn lekkere geuren. Snuif maar eens goed op. Dat zal je goed doen. Oh, was ik maar niet op dat witte brood gaan staan. Wat was ik een dom en slecht meisje. Ja, brouw kom na de zonde. In mijn brouwerij is er tijd voor brouw. Hier zul je moeten werken voor de kost. Wat moet ik dan doen? Met je fijne handjes moet jij je deeg kneden voor de moddertaartjes. Oh, wat erg. Al die modder. En als je klaar bent, moet je de zwarte slagroom kloppen. Je krijgt al wat spatten in je gezicht, maar dat geeft niet. Alles is hier zwart van de modder. Oh, er zit een slak in mijn haar. Och, dat is mijn huisdier. Een heel lief beestje hoor. Aai je maar. Straks krijgt hij een bakje slootwater. Eng. Wat heb ik een spijt. Inger werd wel gestraft voor haar trots, haar hoogmoed en haar slechte gedrag. 7 lange jaren moest ze werken in de brouwerij van het moerasvrouwtje. Dat komt ervan als je je schoentjes niet vuil wilt maken. Zo loopt het af met kinderen die op kostelijk witte brood gaan staan. Toen de 7 jaar voorbij waren, riep het moerasvrouwtje Inger bij zich. Jij hebt je straf gehad, Inger. Ik had het verdiend. Je kunt niet zo terug. Je bent een moddervrouwtje geworden. Ik wil mijn lieve moeder en mijn goede vader weer zien. Je bent nu wel een lief meisje. Ik zal je omtoveren in een vogeltje. Dan kun je broodkruimeltjes pikken. Maar je moet ook kruimeltjes bewaren. Dat zal ik doen, moerasvrouwtje. Inger werd een vogeltje. Ze vloog van boom naar boom en van erf naar erf.
Overal waar mensen woonden, floot zij haar wijsjes. En vooral de arme mensen luisterden graag, want die hebben niet veel anders. Ze kreeg veel broodkruimels. Ze bewaarde ervan zoveel ze kon. En toen ze precies zoveel kruimels had als er in een groot wit brood zitten, was ze bij het huis van haar moeder gekomen. Ach, wat een lief vogeltje. Dag vogeltje. Je doet me denken aan mijn lief dochtertje. Aan Inger, die 7 jaar geleden opeens verdween. Toen de moeder dat zei, veranderde het vogeltje in het meisje Inger. Ja, lieve moeder. Ik ben een slecht meisje geweest. Maar ik heb berouw getoond. Ik zal nu altijd lief voor je zijn. En hier? Hier heb ik een wittebrood voor je. Ze aten het heerlijk op met z'n allen. En nooit heeft een wittebrood zo lekker gesmaakt.